Hoe was het voor jou? Ja, het was echt een geweldige ervaring. Al met al hebben we met z'n allen heel goed gepresteerd in het team. En ja, hebben we echt hele mooie finales mogen meemaken. En ja, vooral die laatste waar Sanne gewoon goud pakt. Nou, ik kan het eigenlijk nog steeds niet geloven. Maar het is echt bizar wat er allemaal is gebeurd. Voelt het ook alsof jij dan goud pakt, bijna? Nee, zeker niet. Maar ja, ik was wel echt heel emotioneel toen ze... toen ik wist dat het goud was voor haar en ik vloog haar echt om de nek met tranen en zo in mijn ogen. Maar ik was gewoon echt heel blij en ja, ook gewoon dat tweelinggevoel komt dan heel erg naar boven. Dat je in dat opzicht sta je gewoon echt heel dicht bij elkaar en voel je alles van elkaar op dat moment. Heel veel tweelingen zeggen dat ook, hè? Ronald Frank de Boer die zegt ja, ik hou eigenlijk meer het meeste van mijn broer, zeg maar. Ja, dat is ook zo, ja. Ja, ik heb echt een hele goede band met Sanne en die kan ik echt voor geen goud missen, zeg maar. Dus dat is wel heel bijzonder. Ja, en ook dan niet erg om op de achtergrond te staan en haar te zien stralen, denk ik. Nee, dat vind ik echt niet moeilijk, want ik heb zelf gelukkig ook heel goed gepresteerd. En daar ben ik gewoon ook heel blij mee hoe dat is verlopen. En ja, ik kan niet blijer zijn dan dit voor ons beiden eigenlijk. Dat we beide het beste uit onszelf hebben gehaald. En ja, dat Sanne bekroond wordt met goud, dat kon niet beter.